Donderdag trokken ruim 100 medewerkers van NLW Groep naar het gemeentehuis om hun zorgen te uiten over het besluit om de stekker uit het maatschappelijk werkbedrijf te trekken. Onder het motto Heb hart voor werk in Venray boden ze de burgemeester een hartvormige taart aan. Waarom hebben jullie gekozen voor een andere aanpak van de participatiewet? We hebben uiteindelijk gekeken naar het huidige gebouw, de huidige organisatie van de NLW. Het feit ook dat de gemeente Peenemaas en Horst ook stoppen. En wij denken dat als het gaat over het soort werk, maar ook de variëteit in werk, de keuze die mensen hebben, de mogelijkheden die mensen zouden moeten hebben om ook weer bij andere bedrijven ook in te stromen, dat we daar op een andere manier de mensen eigenlijk beter kunnen ondersteunen en ook helpen. Maar ik zeg er wel bij, we weten nog niet exact hoe, dus ik snap wel de onzekerheid die nou is ontstaan. Lig je er wakker van? Ik lig hier zeker wakker van. Wat vooral hier belastend aan is namelijk hoe gaat de toekomst verder? Hoe gaan we verder? Nu heb je gewoon werk, maar hoe gaan we het verder aanpakken? Ik ben gelukkig verzekerd en ik krijg altijd gewoon betaald. Alleen, ik wil niet thuis blijven. Ik wil gewoon werken. Ik wil iets betekenen voor een ander mens, voor de medemens. En daarom wil ik gewoon dat het gewoon nu eenmaal duidelijk wordt voor de toekomst. Wat, hoe en wat. Niet meer en niet minder. Hoe gaan jullie zorgen voor duidelijkheid? Ja, we zullen als gemeente heel snel bij duidelijkheid moeten komen over hoe we dat wel gaan organiseren voor deze groep. En voor mij is het ook goed om met deze groep dan in gesprek te gaan. Of zij ideeën hebben hoe we dat best kunnen organiseren. Ik heb ook al net aangegeven dat de NLW is niet de eerste organisatie waar het anders aangepakt gaat worden. Een aantal gemeentes die zijn ons voorgegaan. En laten we ook daar goed kijken naar de voorbeelden die er zijn. Waar maken jullie het meeste zorgen om? Het meeste zorgen zit het nu in het feit dat er geen werkbedrijf zal zijn binnen de gemeentegrenzen Venray. En dat met name mensen uit onze doelgroep, zoals ook al benoemd is, geplaatst gaan worden bij andere SW-bedrijven in de regio. Kijk, je kunt je voorstellen als je veel soorten werk wil aanbieden, dat het misschien lastig is om dat allemaal in Venray te organiseren. En tegelijkertijd begrijp ik ook dat de doelgroep zegt, het liefst zouden wij een beetje bij elkaar blijven werken en ook niet al te ver van Venray. We willen allemaal het liefst dicht bij huis werken. Dus dat zijn twee dingen waar we echt dan over in gesprek moeten. Als een hele leuke baan is, net over de gemeentegrens, zal het misschien niet altijd mogelijk zijn om dat werk naar Venray toe te halen, maar misschien vindt iemand het toch leuk om daar te gaan werken. Hoe zou het zijn voor de doelgroep als zij buiten Venray moeten gaan werken? Dat zal voor heel veel van mijn collega's inderdaad verwoestend zijn, met name in hun sociale netwerken. Je moet zich voorstellen dat heel veel van mijn collega's inderdaad 's ochtends om 7 uur op de stoep staan en om 4:30 richting huiswaarts keren. En wij ze moeten dwingen om verlofdagen op te nemen, omdat de NLW hun leven is. Hun sociale leven speelt zich bij ons op de productievloer af. Onvoorstelbaar, niet te bevatten en absoluut niet denkbaar dat dat niet meer voor hun beschikbaar zou kunnen zijn.